Parlementariër Amsat Abdul heeft donderdag bij de behandeling van de anticorruptiewet enkele kanttekeningen geplaatst bij de bevoegdheden van de Commissie ter Preventie van Corruptie, CPC. In de wet wordt aangegeven dat de commissie jaarlijks verslag moet uitbrengen aan de president en de Nationale Assemblée over haar werkzaamheden. Deze verslaglegging moet zodanig plaatsvinden. Deze verslaglegging moet zodanig plaatsvinden dat het vertrouwelijk karakter van de gegevens gewaarborgd blijft. Abdul vroeg zich af wat er in dit verslag moet staan. Als we het hebben over het voorkomen van corruptie, is transparantie een heel belangrijk aspect, zei hij. Waarom moet dan dit verslag, voorzitter, een geheime karakter hebben? Als het belangrijk is dat we dat we privégegevens en dergelijke van de publieke functionarissen beschermen, dan kan dat op een andere manier. Maar wanneer een verslag wordt gestuurd naar de Nationale Assemblée, voorzitter, dan komt het zeker onder de aandacht van alle 51 leden. Komt dat verslag dan niet naar buiten? Als de DNA dat dan bespreekt, vindt dat dan plaats in heeft dan zo'n vergadering, zal zo'n vergadering een geheime karakter hebben, of zullen we alleen dat verslag ik zie hier staan dat de zaken juist niet in de openbaarheid, de mensen hun namen en zo, dus het verslag. Nee, dan moet dat duidelijk zijn. Hoeveel cases zijn afgehandeld, wat is ingediend en zo. Dus dat is vrij algemeen, vind ik, voorzitter. En wanneer je namen en dergelijke roept, dan moet dat sowieso een geheime karakter hebben, want dat vind ik niet dat je in het openbaar kan gooien. Maar hoeveel cases zijn afgehandeld en dergelijke, dat zal sowieso openbaar zijn. Ik denk dat iedereen daarvan op de hoogte zal zijn. Abdul wilde ook een verdere toelichting op artikel 2, waarin gesproken wordt over de begroting van de commissie. Hij wilde weten welk ministerie verantwoordelijk zal zijn voor de financiën van de CPC, Justitie en Politie of Binnenlandse Zaken. Hij is van mening dat de commissie niet geheel onafhankelijk zal kunnen opereren als hij onder één ministerie valt. Als je daar straks een minister krijgt die niet van de Corruptiepreventiecommissie houdt, minister Horengi de Mang. Begroting wordt niet goedgekeurd, middelen worden niet vrijgemaakt en daar heb je een CPC dat niet functioneert. Dus die middelen van CPC, voorzitter, moeten vooraf vrij worden gemaakt, vind ik, omdat ik, zoals al eerder aangekaart, voorzitter, vind dat de commissie een onafhankelijke commissie dient te zijn, voorzitter. En indien de CPC, voorzitter, voor haar uitgaven nog altijd afhankelijk is van een minister of van een ministerie, voorzitter, dan zal je natuurlijk altijd invloed kunnen uitoefenen op de CPC, op de werkzaamheden van de commissie, voorzitter. Aldus NDP-parlementariër Amzat Abdul donderdag in de Nationale Assemblée bij de behandeling van de anticorruptiewet. De oppositie heeft ook kanttekeningen geplaatst bij deze commissie, omdat ze er moeite mee heeft dat de leden van de commissie benoemd zullen worden door de president. De vergadering wordt op donderdag 10 januari voortgezet.